Je wordt toegezongen, Joshua, en met reden. Ja, zeg je maar wat de reden is. Dat je een geweldige wedstrijd gespeeld hebt en dat jullie een fantastisch resultaat tegen Manchester United boeken. Ja, klopt. We hebben het goed gedaan tegen zo'n grote club. Ziet aan het resultaat. We hebben echt als een team gespeeld en we laten zien of... Ja, waarom moet ik zeggen waarom jij toegezongen wordt? Waarom kun je dat zelf niet zeggen? Bescheidenheid? Ja, natuurlijk. Ik blijf gewoon mezelf. Ik heb zulke dingen allemaal niet nodig. Ik krijg kritiek. Daarna ene week is het weer dit, dus... Ja, klopt. Je hebt veel kritiek gehad, maar ben je het met me eens dat dit een van je beste wedstrijden bij PSV is geweest? Ja, klopt. Het is wel een van mijn betere wedstrijden bij PSV geweest, ja. En ik hoop dat ik deze lijn kan vasthouden dan zo. Ja, wat is jouw verklaring voor jouw spel? Maar wat is jouw verklaring dat PSV hier van het grote Manchester United wint? Ik denk dat iedereen door elkaar voor het vuur is gegaan. En we echt als één team hebben gepresteerd. En ik denk dat dat ook het belangrijkste is. Dat we blijven voor elkaar vechten, ondanks wat. Ook al komen we op achterstand, we blijven doorgaan. En zo zie je maar, dan zijn we groter dan sommige clubs, teams. Ja, dat zijn de belangrijkste woorden van vanavond. Strijdlust, passie. Zeker, zeker. En dat zie je ook aan het publiek zelf. Hoe hun dat zo'n strijd erin gooien, gaan wij natuurlijk ook doen voor hun. Dus zodoende. Ja, ze beginnen weer. Hey, dankjewel.